Nog 3 potjes winnen en dan kan Andries Noppert hem weer jochtje op RKC uit. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de sportcast van Omroep Friesland. En ze zitten er weer klaar voor. Jazeker. Toch altijd scherp als een mes. Als een Mechelse herder. Als een Mechelse herder, Geert van Thun, Andor Faber. En de nieuwe trainer van Cambuur, George Olté. Mooi dat je er bent. Dankjewel. In trainingskledij, je komt zo van het trainingsveld af? Ja, ik kom van het trainingsveld af en ze zeiden een podcast. Dus ik denk, nou, dat Dat is zonder beeld. Dat je even buiten deze camera's is goed voor de sponsor, dus Heel is keurig. je ook gelijk blij. Ja, precies. Maar lekker getraind vanochtend? Ja, prima. We hebben gisteren natuurlijk een wedstrijd gehad, maar iedereen maar een helft gespeeld heeft. Dus heb je nog genoeg energie over voor een goede training op de dag daarna. Ja. En jongens, we zijn door, hè? We zitten gewoon... We zitten. Hoe is dat gevierd in de Huizen van Tuinen? Uitermate ingetogen, mag ik je zeggen. Ja. Wij zijn meer van het spel dan van de knikkers, zal ik maar zeggen. Ik heb de uitzending gezien in de radiostudio hier, want ik had een radio-uitzending. En dan ben je toch een beetje met je eigen programma nog bezig, voor wat daar nog naar luistert. Ik heb dat gevraagd. Wie er nou nog is, die krijgt van mij een bonus. Je hebt hem nog? Ja. Nee, maar dan zie je dus zonder geluid. Hè? En dat is dan toch altijd wel ietsje minder. Ja. Nou ja, wat moet je dan over zeggen? Niks doen en toch 3-1 winnen. Dat is Effectief, dat mooi. Nee, kan jij ervan genieten? Van het Nederlands elftal? Ja, maar dan op een andere manier. Hoe geniet jij ervan? Andere toernooien ga je met vrienden kijken en dan is het één grote de spanning en de beleving. En dan ben je eigenlijk meer als trainer aan het kijken, want het wordt ook meer een tactisch schaakspel. Waarin het wel interessant is om te zien wat ze doen en dat het ook werkt. Ja, het is wel effectief, hè? Heel effectief, ja. En een duidelijk plan. Het is niet dat ze zomaar iets doen. Er zit een heel duidelijk plan achter waarin iedereen zijn rol goed kent. Maar het is inderdaad veel meer een schaakwedstrijd dan een spectaculaire wedstrijd. Dus Maar vind je het leuk om naar te kijken? ja, vanuit dat oogpunt wel. Maar het is meer vanuit het oog van een trainer dat het leuk vindt. Dan dat je met 10 vrienden in de kroeg gaat staan en denkt, nou, we gaan lekker voetbal kijken. En dan word je denk ik toch snel afgeleid en ga je... Heb je de kritiek gezien van afgelopen weekend? Van Basten en van der Vaart in de rust? Die waren echt, nou die sabelden het Nederlands elftal helemaal neer. Terwijl aan de andere kant was bij BBC geloof ik een artikel die compleet lyrisch was over het totaalvoetbal. Ja. Waar zit jij in dat spectrum? Ja, ik hoorde hem gisteren ook terugkomen in de uitzending van de NOS inderdaad. Dat eigenlijk alle buitenlandse media positief is over Nederland. Ze zeggen zelfs van ja, Nederland heeft eindelijk begrepen dat het gaat om winnen en niet om mooie voetballen. Ja. Maar hier in Nederland zal het denk ik alleen maar opgaan als je het WK wint. Want wanneer we ook verliezen, al verlies je de halve finale of de finale, zullen mensen nog steeds zeggen, ja zie je wel, dat is voetbal. Ja. En 74 niet gewonnen, maar wel heel veel bereikt. Maar aan de andere kant toch, Jos, als jij erin blijft met Cambuur met betonvoetbal, dat zou jou een rotzorg zijn. Ja, je mag hopen iedereen, supporters, spelers, directie. Nou, dan heb ik nieuws voor je. Cambuur publiek is kritisch, hè? Maar ik denk dat ze ook heel graag nog een jaartje Eredivisie spelen. En weet je, uiteindelijk is winnen geeft vertrouwen. En vertrouwen doet beter voetballen. En dat is een beetje een visueuze cirkel die je af en toe pakken moet krijgen. Want als je zomaar 2-3 keer wint met een ploeg, dan zie je nu Oranje. Het vertrouwen van de ploeg gaat heel erg stijgen. Je gaat je lekker voelen. Precies. Ja. En dat, andersom gaat het niet vaak zo. Je kan zeggen, we spelen goed. Maar als je maar vaak genoeg verliest, gaat het vertrouwen toch weg. Dus ik denk dat Oranje wel een groep heeft met veel vertrouwen. En dat ze weten, zo'n komende tegenstander is misschien wel veel meer geschikt voor dit systeem om tegen te spelen dan alle vorige die we gehad hebben. Dus misschien wordt het wel alleen maar leuker nog. Ja, je speelt tegen 10 man, hè? Wat? Je speelt tegen 10 man. Toch? Vanwege Messi. Ja, Messi doet toch niks? Die loopt te weinig. Ja, die loopt niet. Maar die scoort toch steeds? Hij scoort wel, dat moet ik wel zeggen. Ja, hij loopt niet, maar hij scoort wel. Hij loopt niet, maar hij scoort wel. Ja. Dan telt hij voor 10 hoor. Ja, toch? Als hij aan de bal komt. Ja, dat is waar, ja. En wij hebben Noppert. Ja, wij hebben wel Noppert natuurlijk. Toch? Want wat zei Noppert ook alweer van tevoren, voor het WK? Ik denk dat Nederland hem wint. Ben jij net zo optimistisch als Andries Noppert? Nou, als ik nu moet wedden, zou ik zeggen dat Brazilië hem gewoon pakt. Want ik vind Brazilië wel een hele sterke ploeg hebben. Niet Frankrijk? Nou, Mbappé heeft wel wat mensen, ook onder mij, een beetje laten schrikken gisteren. No. Maar ik vind Brazilië wel, ik denk bijna met hun tweede helft al, dat ze nog kans maken om het WK te winnen. Ja. Nederland is nog steeds niet een van de topfavorieten. Maar als je het simpel zegt, hè, nog 3 keer winnen, lijkt het opeens heel makkelijk. Dus van tevoren, vooral door de bondscoach denk ik ook, waren we een outsider. En nu ben je al iets verder dan outsider. Ben je wel een goede kans hebben, maar voor mij niet de top 1-2. Dat echt niet. Nee. Nou, maar ik heb weer een evaluatieformuliertje over het WK tot nu toe. Oh. Want ik neem aan, je hebt alle wedstrijden wel zo'n beetje gezien, denk ik. Ja, tot ik bij Cambuur begon, kon ik echt alles kijken. Nu moet ik soms ook trainer geven. Ja, dat is een hinderlijke onderbreking. Dat botst soms een beetje met zijn WK-schema. Dus ik heb veel gezien. Nou, we gaan het gewoon proberen. Wat is tot nu toe de grootste verrassing? Er zijn denk ik een paar gekke uitslagen geweest van Saoedi-Arabië, Argentinië. En
toch wel de uitschakeling van meerdere grote landen. Waar je Uitschakeling Duitsland. Vind Duitsland, ik België. Ja. België minder hoor. Ja, maar gelijk al eruit vond ik wel. Als we er nou 1 uit moeten halen, de uitschakeling van Duitsland? Dan zou ik Duitsland denk ik wel. Duitsland. Schrijf ik die op. Grootste teleurstelling tot nu toe? Ja, dan is dit eigenlijk toch hetzelfde antwoord, Duitsland. Weer Duitsland. Met tussen haakjes dan België een beetje erbij. Want ja, ik had ze niet als favoriet staan. Maar als je Kevin De Bruyne hebt... Ja, ik vind Kevin De Bruyne zo'n goede speler. En ik weet best wel, 1 speler is niet genoeg. Maar ik had graag langer willen genieten van Kevin De Bruyne. België heeft natuurlijk wel laten zien dat er ook een team nodig is om een wedstrijd te winnen. Hè? Ja. En het was geen team. Nee, zeker niet. Maar ik vond het wel een persoonlijke teleurstelling. Want ik vind Kevin De Bruyne echt een hele mooie speler om naar te kijken. Ja, die had bij Cambuur wel in de basis gestaan. Ik denk het nou. Ja, ik denk het wel. Ik denk het wel, ja. Beste speler tot nu toe, ook De Bruyne dan? Nee. Of heeft hij eigenlijk teleurgesteld? Nee, dan kies ik voor Mbappé. Ja. Mbappé. Ja. Ronaldo of Messi? Messi. Messi. Gelukkig maar. Beste keeper? Beste keeper? Realiseer je, Sjors, je zit bij Omroep Friesland. Ja, maar moet ik juist voor Heerenveen kiezen nu? Nu heb ik allemaal dingen met een hoop dat ik niet meer weet. Hij heeft Cambuur laten zitten, hè? Hij had naar Cambuur gekund. Ja, misschien moet je toch een ander antwoord geven. Ja. Nee, ik ga toch voor Andries Noppert. Noppert, oké. Dan een uitslag. Nederland-Argentinië. Gelijkspel. Gelijkspel. En Nederland door. Oké, dan maak ik er 1-1 van. 1-1. Want we hebben natuurlijk de NOS-analyst van de Nederlandse tegenstanders aan tafel zitten. Kun je al een tipje van de sluier geven van Argentinië? Ja, ze moeten wel Messi proberen af te stoppen. Dat is wel... Ja. Ja, hadden we ook nog wel kunnen bedenken, George. En daar word je vorstelijk voor betaald, voor dit soort teksten? Ja, nee, Argentinië is uiteraard meer dan Messi. Maar het probleem is wel dat Messi in zijn eentje een heel goed verschil kan maken. Ja. Maar ik denk dat het grootste plan zal niet zozeer liggen in de kracht van Argentinië. Maar weer in die val. Bijvoorbeeld Hedwigs Maduro legt het gisteren mooi uit bij de NPO. Dat Nederland een soort van val opzet. Ze zakken een beetje in. Ze lokken een bepaalde paas uit. Provocerende pressing. Ik wou hem niet gebruiken, maar als jij hem erin gooit, dan... En Engeland deed gisteren eigenlijk een beetje hetzelfde. Ik weet niet hoe dat in het Engels zegt, provocative pressing misschien. Maar ik denk dat plan weer het verschil moet gaan maken voor Nederland. We kunnen niet opeens gaan zeggen, nu gaan we wel hoog druk zetten en aan de bal. Nee. Dus je zal weer vanuit hetzelfde systeem. Ja. En dan denk ik dat Argentinië misschien nog meer kansen aan ons gaat bieden daarvoor dan al die vorige tegenstanders. Moet dat niet vergeten, ze hebben achterin wel een paar slopers staan. Zo, slagers hoor. Ja, dat zijn wel een paar die je niet zomaar even voorbij loopt. Argentinië spelen. En tegen Amerika had je wel zoiets van, als je dan voorin in 2-2 of 3-3 komt, kan je ze echt goed pijn doen. Ja, dat zal nu nog wel echt wat vragen van de mensen voorin. Ja. Om een absolute topvorm te zijn om daar even voorbij te lopen. Want het is een pittige laatste lijn. Goede keeper ook, vind ik. Ja, keeper is goed. Maar nog even over die provocerende pressing. Inspireert jou dat ook om dat straks met Cambuur te gaan doen? Nou ja, kijk, Cambuur staat in principe natuurlijk voor graag aanvallend, dominant voetbal. En daar hoort ook bij dat je hoog verdedigt. Dus ik vond Leon Bergsma zei het voor mij gisteren ook in een interview bij de Cambuur Media. Als het kan wil je hoog druk zetten. Maar, jij zei het al terecht, we moeten gewoon doen wat nodig is om erin te blijven. Dus als er momenten zijn tegen hele goede tegenstanders, dat je beter een val kan opzetten dan alleen maar kan afjagen, ja, dan moet je wel slim zijn. Je kan wel leuk blijven drukken en voetballen en tikken. Maar zonder punten speel je volgend jaar in de eerste divisie. Dus het moet denk ik wel reëel zijn. En er zijn sommige wedstrijden bij zo'n manier van pressen heel goed kan werken. En ook nog gewoon leuk kan zijn. Dus als je het goed doet, kan je heel veel kansen krijgen. En kan het meestal heel leuk eruit zien. Ja. Nou, we praten er straks verder over. Ik heb nog eventjes, want ik was gebleven bij Nederland-Argentinië. Nou, 1-1 en Nederland wint na strafschoppen. Wat wordt de finale? Ja, dat schema ken ik niet uit mijn hoofd qua stroomdiagram. Wij zitten bij Zuid-Amerika. Wij zitten in Zuid-Amerika, dus Brazilië Brazilië de volgende. En dan zit aan de andere kant Engeland en Frankrijk. Dan wordt het Frankrijk. En Spanje. Dan gaan we gewoon voor Nederland-Frankrijk. Nederland-Frankrijk. Ja, want Frankrijk... Er zit geen geld op in, maar ik hoop het wel. Want Frankrijk maakt eigenlijk misschien wel de beste indruk. Toch, jongens? Ja, ik vind het van wel. Ik vind Frankrijk echt geweldig om naar te kijken. En ik vind die Giroud, want ik had het nooit op Giroud staan op een of andere manier. Maar die is toch godverdikke wel goed, man. Die scoorde gisteren ook nog met een omhaal. Die werd die omhaal. Ja, en natuurlijk, het goal was leeg, maar... Nee, maar die moet je gewoon goedkeuren, want die is te mooi om af te keuren. Dat is echt waar. Ja. Maar het is wel heel erg knap, want ze missen nogal wat spelers. Hè? Ja. Pogba, Kimpembe, Benzema. Maar vooral deze Kanté, maar vooral deze man. Ja, les bleus, come on. Robin Moleu, dat is toch eigenlijk een doodzonde dat hij er niet bij is, jongens. Die mist Cambuur ook, hoor. Dus, want hoe gaat het met hem? Hoe gaat het met hem? Dat kunnen we Sjors denk ik beter vragen. Ja, hoe gaat het met hem? Hij trainde vorige week tenminste nog apart van de groep. Ja, en ook vandaag nog niet meegetraind. We gaan over een week op trainingskamp. En het zou heel mooi zijn als hij daar al bij de groep kan aansluiten. Om de eerste stapjes te gaan zetten. Maar sinds ik er ben, valt hij onder medisch.
En doen we elke dag ietsje meer om te kijken of er reactie op komt. Ik moet altijd nu nadenken wat ik allemaal mag zeggen en niet mag zeggen met privacywetgeving en alles. Ja, wees voorzichtig, wees voorzichtig. Ik denk dat dit, we maken elke dag een stapje. We moeten ook per dag kijken hoe de stap gaat. Sommige blessures zeggen, oké, je hebt 4 weken of 6 weken of 8 weken. En dan volg je een vast plan. Ja, in dit geval zijn we echt per dag aan het kijken, kunnen we iets meer doen dan gisteren? Ja, wat vind jij, los van hoe ver die nou is, wat vind je eigenlijk van Molen als voetballer? Goede speler, hele goede speler, creatief, kan heel veel toevoegen aan een elftal. Dus ik hoop dat hij heel snel weer aansluit. Ja, want jij hebt hem veel gemist, toch? Zeg je steeds, Andor, de eerste competitie. Ja, even een beetje extra duiding voor jou. We hebben hier vaak in de studio discussies. Arjen die zit dan in kamp Paulussen, om het zo maar te zeggen. Geert en ik zitten dan in kamp Molen. Omdat wij vinden en Roelof ook, hè? En Roelof ook, die is er vandaag niet. Maar die zit ook in Molen. Omdat dat een creatieve speler is. Paulussen is een ander type, heeft op zijn manier natuurlijk ook zijn waarde voor Cambuur. Maar Molen is een speler die met een steekpaas iemand voor de keeper kan zetten. En die iets kan creëren. En ze vergelijken Molen nogal een beetje met Messi, zeg maar. Nou, dat zijn jouw woorden. Messiaanse trekjes. Maar die creativiteit, dat is wat Cambuur in de afgelopen weken, misschien wel maanden, wel gemist heeft. Ja. En ja, Molen die is geblesseerd. Dus in onze ogen is 1-1-2. Maar goed. Ja. Maar goed, ja. We komen er niet aan. Hij is fysiek, hij is natuurlijk te klein. Hij is fysiek niet sterk. Hij komt verdedigend komt hij tekort. Het gaat om Messi, toch? Ja, Messi. En hij heeft geen scorend vermogen. Dit is niet meer Messi, nee. Dit is maar de belangrijkste hij mist wel de penalties. 8 januari? 8 januari is Volendam. Volendam thuis. Is Molen dan... Wat denk je? Ik weet niet of er een glazen bol ineens met deze bakje zit, maar... we kunnen wel één openmaken. Anders weet ik het niet. Nee, dat is toch te vroeg om te zeggen. Ja, voor net zei je, moet je niet een datum kan prikken van, het heeft nog zoveel weken nodig. De vorige technische staf heeft gezegd van, we halen hem eigenlijk uit de training, omdat hij eerst compleet fit moet worden, want hij kwakkelde van de ene in de andere blessure. Dat is nog steeds eigenlijk de status. Hij is uit de training, moet echt weer helemaal fit worden, voordat jullie weer... Ja, en helemaal fit. Er is nog een beetje ruimte in misschien, maar hij moet wel echt goed fit zijn om weer te kunnen beginnen. Niet weer een het is lastig dat je daar qua privacy gedoe... Vroeger zei je gewoon, heeft last van zijn enkel of heeft last van zijn Achilles. Er mag ook niks meer, hè? Ja, maar eigenlijk weten wij wel wat hij heeft. Maar ik zeg het dan ook maar niet uit respect voor... maar het is toch ook vaak Teun Kist, dankzij Teun Kist mag kijk, niet meer. dat was het verhaal van jouw voorganger natuurlijk, Henk de Jong. Die zei altijd van, wij vertellen niet wat iemand heeft... want als hij dan toch aan de wedstrijd begint, dan is er altijd wel een slimmerik die hem al in de spelerstunnel een tik geeft. Ja. En dan zijn we weer kwijt. Dus en dat deed Teun Kist dan in de kant. En dat deed Teun Kist. Ik ken wel eens verhalen van mensen die hadden dan last van een linkerhand, maar dan tapen ze een rechterhand in. Want de tegenstander ging dan altijd die rechterhand lopen trekken. Dus de beste manier om je te beschermen is misschien dat je een andere blessure moet zeggen dan. Ja, wat is dat trouwens? Ze spelen allemaal met... Heb jij dat niet? Heb jij geen tapejes om? Nee, ik heb hier gewoon met links omheen. Daar moet je toch met je tijd mee gaan. Dat is hip. Dat is hip. Dat is mode. Maar wie zijn ze? Hebben ook allemaal dingen. Benzema heeft het ook al. Heeft al zijn hand in het verband. Sommigen hebben wel de hele hand. Maar waarom is dat? Dat is denk ik vaak omdat ze toch op gevallen zijn of dat er iets... Maar dat tapeje om de pols heen, dat is puur gewoon alleen maar... dat is voor de leukigheid. Zanddoenerij. Maar die handen, ik zie het ook steeds meer inderdaad. Ja. Ik denk dat het erop vallen is en dat je dan je duim of je vingers overstrekt. Je ziet het heel vaak. Ja. Heb je niet opgevallen? Ja, het is me wel opgevallen. Okay, maar ik had niet echt de neiging om daar vragen over te stellen. Je hebt je niet zo boos over gemaakt. ik heb het daar niet over opgewonden, nee. Wel trouwens, maak ik mij druk om een detail en dan is het niet goed. Ik maak me meestal wel druk over Robin Molen. En we hebben een paar vragen gesteld van tevoren dit WK. Wat hij denkt, om een paar voorspellingen te doen. Even luisteren. Waar eindigt Frankrijk? In de final against Argentina. Wie wordt de topscorer van het toernooi? I think Mbappé. I hope. Or Mbappé or Messi. Wie wordt de wereldkampioen? I hope France, but I hope also I have something for Messi, so I hope also Argentina. It will be beautiful, it's his last competition, so yeah. I hope France, but also Argentina. En als je moet kiezen? France of course. Of course. Wel een liefhebber, want hij mag ook graag naar Messi kijken. Ja, het is wel een hoog allo gehalte. Of course. Ja, die interviews met Molen. Maar is Louis van Gaal de beste Nederlandse trainer ooit? Zo. Voor mij een prijs is dat sowieso voor mij heel duidelijk. Ik denk wel dat hij de meest succesvolle is. Ik kan moeilijk heel ver terug de Ernst Happel-tijden. Dat zijn iets voor mijn tijd geweest. Maar goed, hoor. Alles wat ik kan bedenken, zou ik Van Gaal wel het beste zeggen. Je komt niet op Rinus Michels?
dat is ook wel echt voor mijn tijd. Ja. Op 88 was ik 1. Ja, dus dat heb ik niet helemaal meegekregen, dat toernooi. Ik ben bijna 80, dus ik heb dat allemaal meegekregen. Je hebt alles meegekregen. Dus, in ieder geval voor alle trainers die ik meegemaakt heb, zet ik hem wel echt met stip op 1. Ja, beter ook dan Guus Hiddink, Dick Advocaat. Ja. Die ontstijgt hij dan toch ook nog wel een beetje. Ja, en wat ik heel heb gedaan in mijn loopbaan als trainer, als ik dan met spelers voor een trainerscursus zat, vroeg ik altijd, wie is je beste trainer en waarom? Want ik heb zelf die ervaring niet. Ik was altijd benieuwd naar, wat heb je meegemaakt? Nou, er is 1 iemand geweest die niet Van Gaal noemde. Dat was Ruud van Nistelrooy. Want noemde Van Gaal met nog 840 andere toptrainers. Die heeft natuurlijk een carrière gehad. Die begon aan Mourinho en Ferguson en Pellegrini. Foppe de Haan. Hij noemde ook Foppe. Ja. Zonder grap, hij noemde Foppe ook in dat rijtje op. Maar ook Van Gaal. Maar die had zoveel trainers gehad van topniveau. Die zei, ik kan niet kiezen. Ja. Maar verder, wie ik ook sprak, zeiden allemaal Van Gaal. En waarom dan? Wat is dan de belangrijkste reden waarom ze zeggen allemaal heel duidelijk en heel sociaal. En dat zeggen ze, je weet precies waar je aan toe bent. En hij heeft heel veel aandacht voor jou als mens. Ja. Die combinatie is denk ik is goud. Ja, en probeer jij dat dan ook weer mee te nemen? Want dat is natuurlijk wel een gouden tip eigenlijk. Ja, je moet wel als trainer altijd echt jezelf zijn. Je moet niet iemand gaan nadoen omdat je iemand leuk vindt. Dus ik zal geen kopie van Ten Hag willen zijn, niet van Gaal, wie dan ook. Jij hanteert niet het totale mensprincipe. Nou, ik geloof daar wel volledig in. Ja, ik geloof heel veel dingen die hij doet. En ik vind Van Gaal ook echt een groot voorbeeld voor hoe ik ben. Maar ik zou nooit hem willen kopiëren, want kopieergedrag is nooit goed. Maar als ik een trainer moet noemen als voorbeeld, is dat zonder twijfel altijd wel Van Gaal. Want juist dat duidelijke sociaal, ik geloof daarin en het past ook bij wie ik ben als mens en als trainer. Je bent ook bij hem geweest, toch? Ja, ik mocht bij hem langskomen in Portugal. Hoe is dat zo tot stand gekomen? Dat was een tijdschrift, dat wilde een dubbel interview met ons doen. Maar daar had Van Gaal geen behoefte aan het gesprek. Het had te maken met zijn relatie met die media. Maar hij zei wel terug naar de mensen van het tijdschrift. Ulte is mans genoeg om mij zelf om advies te vragen als hij dat wil. Dacht ik, dit is zo'n grote uitnodiging. Ja. Ook een drempel, want hoe gek ook, hoe sociaal ook, Van Gaal is echt een icoon waar je niet zomaar even naartoe stapt voor je spannend. Gevoel. Het is echt spannend. Ik heb een mail gestuurd, die heb ik wel 23 keer gecontroleerd op spelfouten. Je kan niet naar Van Gaal een mail sturen. Dan krijg je dan gewoon een rode streep waarschijnlijk in je scherm terug. Dus heel netjes, hoe ga je openen? Je zei niet, hallo Louis. Dat vind ik niet passend dan. Nee, hoe begon je? Goedemiddag, meneer Van Gaal. Goedemiddag, meneer Van Gaal. Maar het gesprek was fantastisch. Je had zo warm, zo geïnteresseerd, heel open, heel veel tips, maar totaal niet op een vervelende manier. Ja, het was een geweldig voetbalgesprek. En ook over heel veel dingen net buiten voetbal, gewoon het menselijke deel. Hoe hij in het leven staat, welke dingen die heeft meegemaakt. Ook heel zelfkritisch, maar wel iemand die heel duidelijk weet wat hij wil. Dat is ook een van zijn belangrijkste tips van heb een visie, hou vast aan je visie. En ga niet met alle winden meewaaien. Alleen als mensen hele goede argumenten hebben, dan moet je misschien aanpassen. Maar anders moet je als trainer gewoon je eigen lijn volgen. Ja. Zelfvertrouwen hebben. Maar dan heb je dus die afspraak ook met Van Gaal. Was je op tijd trouwens? Want hij heeft natuurlijk een hekel laten laat komen, denk ik. Ik heb geen risico genomen. Ik stond ruim op tijd klaar. Ruim op tijd, ja. En hij was ook heel erg vroeg. En het eerste wat hij zei was, met een vinger erbij, op tijd. Daar hou ik van. Oh ja? Want hoeveel op tijd was je dan? Een minuut of 20 van tevoren. En toen was hij er al? Hij kwam me ophalen in mijn hotel. Ook heel aardig, want hij kon ook zeggen, neem lekker een taxi en zoek het uit. Maar hij kwam mezelf ophalen, daar stond hij op, in het hotel. Maar ik dacht wel van, ik ga ruim van tevoren klaarzitten, want ik wil niet te laat komen. Maar we kwamen precies tegelijk aanlopen bij de receptie. En ook Truus, geweldig. Zijn vrouw, super warme mensen, fijne mensen. En dat gevoel wat al die spelers beschrijven, van die warmte en duidelijkheid, dat komt in het gesprek elke seconde terug. Ons beeld is anders, hè? Toch, denk ik, van hem. Omdat wij hem niet goed kennen. Nee, ik heb die documentaire van hem gezien. Ja. En dan krijg je toch een ander beeld. En vooral vond ik wel indrukwekkend de manier waarop hij sprak over de dood van zijn eerste vrouw. Ja. En dat is natuurlijk helemaal misgelopen, want hij was daar niet. En die kinderen bij dat sterfbed en hoe hij dat vertelde, vond ik wel enorm indrukwekkend. En dan laat hij toch een ongelooflijk menselijke kant van zich zien. Maar goed, het beeld dat wij van hem hebben, ik weet nog... dat wordt gecreëerd door Johan Derksen en René van der Geest. Maar ik was bij de persconferentie van het Nederlandse elftal toen Andries Noppert voor het eerst was opgeroepen voor de wedstrijden van de Nations League. En ik mocht ook een paar vragen stellen. Nou, ik had er wel een stuk of 20 voor mezelf. Want ik denk, eerst moet de NOS. Ik mocht een paar vragen stellen. Daarna ging het naar ESPN. En daarna toen zei Bas Stigler. En dan nu de man die helemaal uit Friesland is gekomen voor onze keeper, Andries Noppert. Toen dacht ik, ik ben nu al. Nu moet ik. Nou, ik vond het wel spannend. En het eerste wat hij ook zei van... daar geef ik geen antwoord op. Want wat is nou de belangrijkste reden dat u voor Andries Noppert heeft gekozen?
Nou, daar gaf je al geen antwoord op. Ik denk, nou, dat is een goed begin. ik mocht 2 vragen stellen. Dus Ja, dat was de eerste. dat was de eerste. Maar ik heb het een beetje kunnen rekken. Maar uiteindelijk, ja, het is allemaal wel goed gegaan. En het was wel heel erg leuk, maar het is toch wel een beetje spannend. Ja, zeker. Ja, het is echt een autoriteit. Echt een autoriteit. Want je hebt ook nog samengewerkt met Ten Hag natuurlijk. Ja. Ook Dat een was autoriteit, toch? bij Utrecht. Utrecht, ja, samengewerkt. Ja, ook echt een toptrainer. Ja, hij is een stuk jonger dan Louis van Gaal is, maar het zou mij niet verbazen over 20 jaar. Hoop ik. Zo praten ook over de carrière van Ten Hag en de rol die hij heeft gehad voor het Nederlandse voetbal. Want ik denk een trainer met heel veel kwaliteiten. En dat je nu instapt bij zo'n moeilijke club en het zo doet, zegt denk ik alles over zijn karakter en zijn visie. Ook een man die een visie heeft en alle kanten vasthoudt aan zijn visie. Iedereen kan roepen en schreeuwen, er kunnen de 100.000 aan zijn raam staan. Hij heeft een koers uitgezet en die houdt hij aan vast. Ja. En hij loopt altijd mee met de bosloopjes, toch? Ja, we hebben het met z'n allen, toen Jean-Paul de Jong, Ten Hag en ik als trainers. We liepen alles mee met z'n drieën, dus we hadden een hele fitte staf toen. Ja, dat was niet normaal. Ja. Want ik las dat ook, dat vind jij belangrijk, toch? Een trainer die er fit en verzorgd uitziet. Ja, ik denk wel, als je eenmaal, ik noem maar iets 60 plus bent, is dat anders. Kijk, Dick Advocaat nu bij ADO Den Haag. Die gaat niet meer Die rondje gaan niet mee met de lopen. bosloop, lijkt mij. Dat snap ik ook, want dat is een andere leeftijdscategorie. Maar je ziet nu op WK ook steeds met trainers die ook gewoon fit zijn. Luis Enrique loopt nog, geloof ik, triathlon zelfs. Dus ik denk wel dat je fit bent en je gaat een speler zeggen dat hij harder moet trainen. Is dat geloofwaardig als je zelf met zo'n bierbuik zit en zegt, hey, werk eens wat harder? Ja. Ja, dat denk ik wel. En ik denk ook dat je jezelf gewoon lekkerder voelt. Ik bedoel, het is een leuke baan, maar best wel een hectische, stressvolle baan. En dan sporten wel een hele lekkere manier om ook af en toe te ontladen en even wat anders te doen. Ja, want je bent nu een week bezig bij Cambuur. Jij hebt al een training gezien, Andor. Is jou ook al wat opgevallen? Nou, niet echt. Dat was de eerste training vorige week maandag. De zweep erover. Nou, dat viel best mee. Je staan 1 na laatste, hè? Ja, dat weet ik. Eerst vooral observeren en later weet je, wat fanatieker, om het zo maar te zeggen. Wat ik wel heel interessant vond, en dat heeft ook weer een deel samen met Erik ten Hag. Je vertelde vorige week over de norm. De norm moet omhoog. De norm van wat je kunt vragen van je spelers. Qua verdedigen, qua spel in balbezit, qua omschakeling. Hoe wil je dat gaan doen? Ja, dat wordt een heel saai antwoord, maar helaas is het wel zo saai als ik het ga zeggen. Dat is een kwestie van gewoontes kweken. En dat heb ik echt van Erik geleerd. Toen Erik ten Hag bij ons kwam. Ook ik als assistent had aan een tijdje van, wat zeur je veel? Je blijft maar terugkomen op dingen, je blijft maar herhalen. En als het 100 keer goed ging en dan de 101ste keer niet goed, stop! En werd hij weer echt boos. Denk ja, maar als het zo vaak goed gaat, het kan toch wel een keertje? Ja. Nou, dat hebben we wel geleerd dit jaar. Als trainer kan je niet zeggen, het kan wel een keertje. Want een keertje wordt 2 keer. En 2 keer wordt de wedstrijd. En wordt een tegengoal en is verliezen. En zeker als je naar Cambuur kijkt, van de periode voor mijn aanstelling. Ze hebben nooit dik verloren. 1-0, 1-0, 1-0, 2-1. Ja. 6 keer met minimaal verschil. Ja, en dan kan je wel roepen dat het toeval is. Of pech. Maar dat is een patroon. Je kan niet zo vaak pech hebben, want daar is het te vaak voor. Dus blijkbaar, op het moment dat het er echt om gaat, geef je niet thuis. En als je de goals terughaalt, zo'n paar noemen, de combinatie door de as tegen NEC met het schot van Schöne. Ja, is super makkelijk. Tegen Feyenoord geef je in het begin een goal weg waar we 6, 7 man op rij de fout in gaan. Je zou bijna zeggen gemakzuchtig, maar ik ken de jongens nu nog beter. Dat is geen gemakzuchtig. De jongens willen heel graag. Alleen, in jouw systeem moet iets komen van vastigheid, dat je altijd terugsprint. Dat je altijd schoten blokt. Dat je altijd je benen dicht hebt. Dat je altijd naar voren stapt als de bal teruggaat. Nou, zo heb je allemaal dingen die eigenlijk heel saai zijn. Die niks bijzonders hebben à la Messi. Maar die gewoon maakt dat je als team heel moeilijk te verslaan bent. Dat het moeilijk tegen je scoren is. Dat je altijd wel kansen kan creëren. Dat je altijd voor rebounds loopt. Dat is misschien wel het simpelste voorbeeld. Goede spits lopen altijd voor rebounds. En dus scoren ze elk seizoen 3 of 4 rebounds. En dan zeggen mensen, dat is geluk. Luis Suarez in Nederland. Die had altijd geluk volgens iedereen. Ja, als je altijd doorloopt, dan win je geluk af. Alleen je kan niet zeggen, het is zondag, vandaag ga ik doorlopen. Want dan is het wedstrijddag. Maar je moet je maandag al mee beginnen. Want dan gaat het zondag vanzelf. En dat zijn we vooral nu mee bezig met de norm. Wat doe je altijd? Waar haal je altijd mee gewoon een 6? En daar vandaan kan je dan mooi gaan voetballen en goed gaan voetballen en gaan vermaken. Maar je kan altijd terugvallen op die basis. En dat is wel iets voor deze voorbereiding. Om die basis te versterken. Ja, en echt vast te maken dat het gewoon in het systeem zit. Ja. Dat je eigenlijk niet kan doen. Dat het raar voelt om niet terug te sprinten. Want ja, je hebt zo vaak teruggesprint, dat zit gewoon in jouw systeem. Nou, is er ook iets wat je echt is opgevallen bij Cambuur? En misschien niet voetbaltechnisch, maar ook het mentale gedeelte van... Want hebben de spelers er nog een beetje vertrouwen in? Ja. Gaat Jamie Jacobs ooit weer lachen? Want die kijkt altijd zo chagrijnig.
Nou, ik heb Jamie heel veel zien lachen de afgelopen dagen. Nee, ik vind de groep... Ik heb een hoop groepen gehad de afgelopen jaren bij verschillende clubs. Maar als ik kijk naar de hechtheid van het team... Hoe goed ze samen zijn, hoe gezellig het is, hoe de sfeer is... Hoe ze op trainen niet lopen te piepen over een bal die in of uit is. Eigenlijk al dat leuke zit goed. Misschien moeten we wel zeggen... Is het ook te leuk? Iets te Misschien leuk. Moeten we af en toe wel eens een keertje ruzie hebben. Je moet wel eens Misschien moet je af en toe wel eens zeggen tegen een medespeler... dat dit gedrag echt niet kan. Simpel voorbeeld, gisteren krijgen we een corner tegen... en die gaat dwars door onze eerste zone heen. Dus mensen die bij de eerste paal staan. Ja. Wordt een kans. En dan gaan we gewoon verder. Dat is dodelijk, want als jij als keeper dat accepteert... dan heb je het woord weer, de norm... is dat onmogelijk is. En ik weet wel, dingen zijn nooit onmogelijk... maar als we met z'n allen het accepteren... gebeurt het volgende week weer. Ja. Dus Joao Virginia moet op dat moment die 2 jongens helemaal... Ja, je hoeft niet een klap voor een kop te geven. En het hoeft niet alleen Joao te zijn. Dat kunnen ook de centrale verdedigers zijn. Of een andere speler. Ja. Maar als team moet er meer reactie komen. Op momenten dat we... vermogen. Ja, en ook positief. Want als ze wel die bal wegkoppen... moeten er ook 4 roepen. Lekker man, dit is het, goed gedaan. Want anders ben je alleen maar aan het zeiken op elkaar. Dat zie je bijvoorbeeld op het WK heel vaak. Hè? Een geblokt schot. En dan zegt hij me, yes, ik heb hem, weet je. Dat. Italianen zijn natuurlijk de meesters in, hè? Het vieren van geen tegengoal krijgen. Ja. Maar eigenlijk zeg ik, jongen, als een rechtsback van ons de voorzet blokt, komt er misschien wel een doelpunt. Dat is een overwinning voor jou. Ja. En dan moet de rechts centraal zeggen, lekker man, dit wil ik hebben, goed gedaan. Killersmentaliteit wil je zien. Ja, en niet op een blinde, domme schopmanier, maar op een slimme samenwerken, hard werken. Maar kijk, als jij een corner weggeeft alsof het niks is, 10 corners is de kans groter op een tegengoal dan 2 corners. 10 voorzetten is gevaarlijker dan 2 voorzetten. En je kan nooit alles weghalen, maar het idee dat je alles doet wat je kan, en ook samen daarin dus scherp bent, boos kan worden, maar ook positief kan zijn, dat is wel een belangrijke karakterverandering voor de groep. Ja. Ik heb een paar stellingen voor je. Daar was ik al voor gewaarschuwd. Was je daarvoor gewaarschuwd? Door wie? Door Attegraaf? Ruben Seidsma natuurlijk. Ruben Seidsma? Ja. Nou, prikkelende stellingen. Prikkelende stellingen. Nou, daar komt ie. Zullen we prikkelend beginnen? Je mag beginnen hoe je wil. Ja? Alleen ja of nee? Ja, alleen ja of nee. Ja of nee. Cambuur, we kunnen er altijd op terugkomen. Hè? Cambuur in de eredivisie houden, dat is moeilijker dan wereldkampioen worden met Nederland. Nee, Nederland is moeilijker. Ik begrijp dat er mensen zijn die zich zorgen maken over Cambuur. Daar maak ik me dan weer zorgen over. Ik begrijp dat mensen zorgen, maar ja, ik maak me daar geen zorgen over. Na 3 wedstrijden terugkijken wist ik al wat het grote probleem is van Cambuur. Ja, moet ik wel even toelichten straks, maar nu zeg ik ja. Oké. Fortuna Sittard eindigt boven FC Twente. Gaan wij jou straks uitleggen? Nee. Nee. En voor jullie allemaal, Andor eerst. Volgend jaar speelt Cambuur gewoon in de eredivisie. Ja, immer positief hè. Altijd positief. Net een Labrador hè, deze jongen. Geert, volgend jaar speelt Cambuur gewoon eredivisie? Nee. Nee? Nee. Sluit jij daarbij aan? Ik sluit bij me. Oh, toch wel? Ja, toch wel. Want, nou laat ik beginnen bij jou Geert. Waarom zeg jij nee? Nou ja, dat heeft vooral te maken met een getalsmatige benadering. We hebben 14 wedstrijden gespeeld, er staan 8 punten. Er moeten nog 20 wedstrijden worden gespeeld. Dan heb je er nog 27 nodig, ongeveer. Dat kan 1 of 2, maar eerder 1 meer dan 1 minder, gezien het verloop van de competitie. Gezien vorig seizoen. En gezien het vorige seizoen, he, toen was 34 voldoende. Zei Henk de Jong, nou, we hebben ze tegenaan gehikt. Jan Vlemming al dus dan moet je dus meer dan 1 punt gemiddeld per wedstrijd scoren. Ik vind het nogal een opdracht. En daarom moest ik even nee zeggen. Want ik denk, nou, succes, dat is nogal wat, hè? Ja, en hoe ga je het dan toch op rit krijgen? Want dit klinkt vrij logisch. Ja, aan de andere kant, je moet ongeveer 1 op 1 lopen. Ja. Om erin te blijven, aan het begin van het jaar zeg je altijd. Je moet ongeveer... Dus ja, maar dat de uitdaging groot is. Toen ik hier tekende... Gaan, hoor, 1 op 1. Toen ik tekende, wist ik ook al... Dit is geen gespreid bedje waar je lekker in de Eredivisie blijft... en je wordt 11e of 10e of 9e of misschien 12e. Dat de uitdaging groot is, dat... was vanaf het begin duidelijk. En ik had ook lekker kunnen denken, nou, ik heb vakantie. Ik vind het wel mooi. Florida, ook mooi. Florida was ook heel leuk, ja, zeker. Maar jij hebt dus, ik heb wel zelf bewust gekozen voor een grote uitdaging. En ja, dat brengt ook met zich mee dat de druk is van degraderen. Die voel ik ook echt wel, ja. Ja. Anderzijds, je krijgt Emmen nog 2 keer, je krijgt Volendam nog 2 keer, Sparta nog 2 keer. Jongens, reken maar rijk. In het programma zitten heel veel concurrenten nog. En ze hebben best wel een zware, dat is waar. best wel zware wedstrijden gehad. Ja. Ook de toppers wordt uit.
Maar je moet een race gaan neerzetten ergens van overwinningen. Ja. Om genoeg punten te kunnen halen. Want als jij zei, was aan het rekenen, met 1 punt per wedstrijd, wat je normaal zegt. Ja, pak er nu 20 bij, zie je 28. Red je het niet? Dat gaat niet genoeg zijn, dat wou ik zeggen inderdaad. Dus je moet inderdaad ergens een reeks hebben van 2, 3, 4 wedstrijden op rij. Ik denk wel dat de Eredivisie vorig jaar minder lage uitschieters had. Vorig jaar was er wel een hele sterke Eredivisie, vond ik, waar iedereen zoveel punten kon halen. Ja. Ik vraag me af of dit jaar aan het einde nog steeds zo dicht bij elkaar zit. Waar zie je dan de gaten vallen? Bij wie? Ja, dat ga ik niet zeggen nu. Want ik heb gewoon geleerd, als ik nu een team ga noemen en moeten tegen die ploeg spelen. Ja, iedereen in de kleedkamer. Ja. Deze dat wij gaan degraderen, dus pak hem eventjes. Nee. Maar ik denk dat er een paar clubs zijn die moeite gaan hebben om het hele seizoen vol te houden. Even een klein stukje terug in de geschiedenis. Ik heb dat, en dat meen ik serieus, niet goed op mijn netvlies. Maar je hebt Fortuna Sittard ook behoed voor degradatie. Hoe was toen eigenlijk de situatie? Want dan stapte hij ook, dan ben je ook halverwege gestapt. In december over. En toen begonnen we met 13 punten uit 5 wedstrijden. Ja, dat was een lekker begin. Dus toen hadden we daarna opeens gesprekken over Europees voetbal. In plaats van, ik weet niet meer uit mijn hoofd hoeveel punten we hadden. Ik denk ook een punt of, ik denk een stuk of 8 ook. Nee, maar daar is hij. Dat is dus die reeks. Je pakt die reeks. Nodig. 13 uit 5, dat is gigantisch. Ja, dat was een vrij unieke prestatie. Ja. Maar eigenlijk zeg jij van, om erin te blijven, hebben we een reeks nodig. Ja, want wat je zegt, als je af en toe een keer een puntje pakt, een keer verliest... Dat schiet niet op. Dan kom je niet boven de 30 uit. Dus je zal echt wel naar reeksen toe moeten. Maar... Ja, en dan komt toch de grote vraag. Hoe ga je dat doen? Wedstrijden winnen. Ja, dat snap ik. Maar je moet dingen veranderen. Want als je doet wat je deed, krijg je wat je kreeg. Precies, ja, en dat is het eerste. Mensen daarvan overtuigen. Want dat is denk ik ook onderdeel van de fijne mensen die ik heb gesproken en gezien binnen de club. Als ik mensen vraag van, wat geef jouw analyse van de club eens even? Dan kwam er een hele lange lijst met positieve punten. Die ik ook allemaal wel begreep. Maar de voetbal moet er beter. En het was veel moeilijker om die te beantwoorden. En dat is natuurlijk wel het startpunt. We moeten voelen dat het anders moet. Ja. Je moet overtuigd staan van, als we zo doorgaan, lukt het niet. Nee, maar het is best wel moeilijk, want er zitten nog 2 man van de oude staf, zal ik maar zeggen, naast je op een bank. En eigenlijk zeg je tegen die mensen, het moet wel anders dan jullie het hebben gedaan. Ja, dus eigenlijk wil ik me omdraaien. Je vraagt aan hun, wat moet anders? Want jullie kennen die groep al. En ja, eerlijk is eerlijk, ook voor de zomer waren er niet veel punten. Nee, eigenlijk het hele kalenderjaar is gewoon... Sterker nog, in het kalenderjaar hebben ze vooral punten tegen mij gepakt. Er zijn 19 punten gehaald door Cambuur, waarvan 6 tegen mij. Ja. Dus dat ligt wel het gevoelig nog. Ik merk het ook. Als je hem toch ergens pakt, pak je dan in ieder geval niet van mij af. Nee. Jouw ontslag bij Fortuna kwam na de wedstrijd tegen Cambuur. Cambuur heeft mij ontslagen. Ja. Dus vlogen de 4. Ook die kan nog eroverheen. Er vlogen de 4 als een raket binnen. De ploeg die moeilijk scoort tegen mij wel makkelijk. En van afstand, wat niet mag op het WK, gebeurt het tegen jullie. Ja, aan alle kanten, ja. Nee, maar dat is terug naar het begin is dat mensen bewust zijn van verandering. En kijk, je had over Pascal en Martijn. Er zijn natuurlijk meer stafleden nog over, maar Pascal Bosgaard, Martijn Barto... noem jij naar voren toe nu. Kijk, zij weten ook wel dat het anders moet. Zij zijn ook aan bezig geweest met dingen en hebben dingen geprobeerd. En weten wat wel goed ging en niet goed ging. Wat ze al wel en niet geprobeerd hebben. Maar, en dat is wel het fijne, soms kan een nieuw gezicht, een nieuwe trainer, dwingende ogen. Zeker, vreemde ogen dwingen. Precies, dat kan ook wel heel veel verschil maken. En dat merk je nu ook. Daarom wilde ik ook per se instappen op dit moment. En niet nog even 2 dagen voor Heerenveen. Nee, was heel Want je moet dingen gaan omdraaien. Het is niet even 1 draaitje maken of 1 dingetje omzetten. Je moet een soort van... Ik zou niet zeggen cultuuromslag, dat is te veel. Maar wel echt een omslag komen in werken en denken. Maar ga je dan nu ook meteen het systeem veranderen? Want ik heb begrepen, de afgelopen week lag de focus met name op het verdedigende aspect. Komende week, deze week eigenlijk ook nog. Ja. Maar als je puur kijkt naar de statistieken, dan zou je zeggen, Cambuur heeft 22 tegendoelpunten tot nu toe. Dat is eigenlijk prima. Er zijn heel veel ploegen die het veel slechter doen. Ja. Maar kijk je naar het aantal doelpunten voor, ben je verreweg de allerslechtste. Ik zou zeggen, richt je nou voornamelijk op het aanvallende aspect. Ja, dat snap ik heel goed. Alleen als jij, moet je voorstellen dat je aanvallen gaat trainen, dan doe je het liefst tegen een team dat al heel goed kan verdedigen. Dus als ik nu verdedigen als basis goed heb staan, dan gaan we straks beginnen met het trainen van aanvallen tegen een tegenstander die goed kan verdedigen. Dan gaan wij de aanvallen beter maken, wordt het voor de verdedigers weer moeilijker. En dan ga je op die manier elkaar als goed versterken daarin. En je kan heel leuk gaan aanvallen, maar stel dat je uiteindelijk toch een goal weggeeft, en dat is voor mij wel echt een punt geweest, het weggeven van doelpunten, kan je nog zo leuk gaan aanvallen, maar je moet ook kunnen vertrouwen op je verdediging. Als je dan straks tegen Volendam voor staat, of tegen Emmen, of tegen wie dan ook voor staat, dan moet je ook goed kunnen verdedigen. Want je weet, maar ze verdedigen toch ook wel goed? Of vind jij dus ja, niet? Alleen dus op de cruciale momenten zit er duidelijk winst in. Dat zei de goal tegen Heerenveen. Goals tegen Heerenveen. Ja, fout van de keeper. Die bedoel eigenlijk de andere goal. Want die ontstaat uit een ingooi op de helft van Heerenveen. Die wordt een corner en die corner gaat erin. En dat moeten we gaan snappen. Dat we niet alleen moeten praten over het blokken van die corner, maar hoe kan een ingooi op hun helft nou iemand vrij voor onze keeper zetten?
En dan kan je nog zo goed verdedigen op de andere momenten. Daar komt de nacht een beetje terug. Die paar momenten waar het om gaat in voetbal, die moet je goed doen. Als dat goed staat, dan kunnen we er vandaar denk ik gaan aanvallen. Maar, en er komt bij, als je goed verdedigt, kan je ballen hoger op het veld veroveren. Staat de tegenstander nog open, want ze zijn lekker aan het opbouwen. En kan je ook in je counter een kans krijgen. En vaak zijn het toch wel de kortste wegen naar de goal toe. Dat zie je nu op het WK. Ik zag gisteren iets voorbij komen met hoeveel passes er nodig zijn om een doelpunt te maken. En de ploegen die weinig passes nodig hebben voor een doelpunt, presteren over het algemeen beter dan andersom. Duitsland en België hadden heel veel passes nodig voor een doelpoging. Nederland, behalve onze ene geweldige aanval, heeft weinig passes nodig voor een doelpunt. En dat komt ook omdat je goed in een counter kan zitten. En dan heb je soms 2-3 passes, dan sta je er al. Ja. Maar als je niet goed verdedigt, kom je lager op het veld uit. Ja, is de afstand groter, is het moeilijk om te counteren. Andor knikt. Zo gaat het ook bij Triwoorde, Andor? Zeker, Triwoorde 2, doen wij het ook zo. Doe je dat ook ja, zo? Precies, ja? Hey, want Robbie Alfred die komt terug. Die hebben we nog zien voetballen, hè, bij Cambuur. Daar was ik bij. Daar was je bij, ja. Ik ook nog. Sterker nog, ga je voetballen met Greg Berhalter. Okay. De laatste wedstrijd tegen Excelsior. Berhalter de rode kaart. En ze verloren van Excelsior en ze degradeerden. Was Robbie Alflen bij. Ja, hij speelde niet echt geweldig. Het waren niet zijn gloriejaren. Ik moet jou eerlijk zeggen dat ik hem als voetballer maar slecht op een netvlies kon krijgen. Nee, wij noemden volgens mij altijd een beetje... Het was ook zijn laatste jaar. Hij leek een beetje op een patatbakker toen. Ik ga daar geen kwalificaties aan verbinden. Dat doe ik dat. Dat doe jij maar. Maar nee, heeft hij een diepe indruk op mij gemaakt. Berhalter wel. Ik vond Berhalter geweldig. Want dat was een man, die kletste er altijd op, man. Dat was fantastisch om te zien. Zo'n jongen moet je dus eigenlijk nu erbij hebben. Ja, zo'n overmelijke dat is eigenlijk wel een vraag die ik aan jou heb. Want je zegt, we moeten toch wel dingen wat anders aanpakken. Maar moet je het ook nog aanpakken met andere spelers erbij? Dus een aantal weg en een aantal erbij. Want je moet nog een beetje doorselecteren. En er zijn wel een aantal in die selectie. Nou, waarvan ik zou zeggen, je kunt beter even ergens anders omkijken. Nog een weekje wachten, Geert. Nog een weekje wachten. Ik heb mijn woordvoerder meegenomen. Oh jee. Nee. Een woordvoerder van de ik zal het uitleggen. Hier hebben we het vorige week inderdaad ook over gehad. Omdat die vraag, die speelt natuurlijk. Een logische vraag, een goede vraag. Ja, komen er nieuwe spelers bij? Tot zover. Vul het nu verder maar in. Want, sta ik mezelf? Nee, kijk, ik heb de directie gezeten, ook bij deze vraag. Die stel je zelf ook van, wat is er mogelijk? Is er wat mogelijk? Want je staat waar je staat. En dan kan je dingen gaan veranderen in de groep. Maar versterking is ook een goede impuls kunnen zijn. Wat zeiden ze? Ja, natuurlijk is er wat mogelijk. Nou, ze zeiden wel van, we zijn geen club waar het geld aan alle kanten overal klaar ligt en we hebben nog wel een miljoentje daar en een miljoentje daar. Maar we hebben Bert. Dus we kunnen kijken naar oplossingen als we een heel goed verhaal hebben. Dat heb ik gezegd. We hebben een voorbereiding van, zeg 5 weken. In deze groep ken ik er een aantal heel goed. Van tegen ze spelen, of misschien wel, neem Van Kaam, omdat we ze zelf wilden halen bij Fortuna. Ja. Maar er zijn ook jongens bij, daar heb ik heel slecht beeld van. Wie ken je bijvoorbeeld niet? Wie ken je niet? Om een voorbeeld te noemen, Felix Mambimbi was voor mij geen bekende speler. Nee. Sekou Silla. Had je die goed op je net? Ja, die ken ik nog van. Ja, ik heb het jeugdvoetbal lang meegezeten. Ja, oké. Die naam zet dan wel gelijk iets. Maar het zijn vooral ook jongens die of uit de jeugd doorkomen, Milan Smit, die nog niet in de Eredivisie veel minuten gemaakt hebben, waarvan je dan niet precies weet, hoe gaan ze reageren? Plus, bij een nieuwe trainer gaan dingen soms gewoon anders. Ja. Je hebt soms spelers die opeens opbloeien. Heeft niet eens iets te maken met mij of met de vorige trainer, maar gewoon een nieuwe impuls kan ook helpen. Ja, dat helpt. Ze hebben afgesproken, ik ga 2 weken lang de groep ook leren kennen. Dan gaan we niet praten nog over de eerste keuze en tweede keuze en die moet weg en die moet komen. Na 2 weken hebben we ongeveer, een keer of 11 getraind. Hebben we 2 wedstrijden gehad. Dan heb ik een goed eerste beeld van de hele spelersgroep. Dat is op het moment zeg maar dat jij in het vliegtuig zit richting Valencia, dan weet je wie er... Ja, dan gaan we een keer met de directie samen zitten om aan te geven wat wij als staf, niet alleen ik, maar wij als staf hebben gezien deze weken. Dan maak je ook je lijstje, je opstelling. Maar dat ga je dus in Spanje doen? Dat zou in het begin van de week van Spanje een mooi moment zijn. Heb je ook de tijd daarvoor om te gaan zitten. Terrasje, sangriaatje. Dat sangriaatje is niet echt bij zo'n gesprek, denk ik, helemaal goed. Parapluutje erin. Nee, maar ik denk dat het eerlijk is. Want van buiten heb je soms een beeld van spelers dat heel positief is. Of juist heel negatief is. Omdat je 1 keer tegen ze gespeeld hebt en toen waren ze heel goed. Of ze waren heel slecht. En dan sla je dan op in je achterhoofd. Terwijl als je elke dag met iemand werkt, ga je ook merken wat ik wil zien in het veld. Kunnen ze dat goed? Of past dat helemaal niet bij hun? Of moet er eerst wat weg voordat er wat bij kan komen? Nou, dat zal in ieder geval meehelpen uiteraard. Maar wat je zegt, er is geen geld binnen de club om heel veel te gaan doen. Dus we zullen met een goed plan moeten komen naar mensen. Dus dat wordt een heel belangrijk lijstje wat je straks gaat overhandigen aan de directie daar in Valencia.
Ja. Valencia zit Heerenveen. Ja. Oh, daar zit Heerenveen. Ik wou niet verbeteren. Ik denk, San Pedro del als je- Pinatar. San Pedro del... Pinatar. Ja. Nee, maar Het is duidelijk wie er bij jullie op visite komt, hè? ja, dat Volgende week, ja. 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 Gaat een goede locatie zoeken. Nee, maar dat moet inderdaad, en dat nogmaals, dat is niet alleen ik zelf, want Robbie heeft met nieuwe ogen gekeken. Pascal en Martijn zien dingen gebeuren die misschien net anders waren dan ze de week ervoor hebben gezien. Ja. De keeperstrainer heeft zijn mening. De mensen vanuit fysiek praten mee. We hebben data van hey, hoe haken ze aan of haken ze niet aan. Wedstrijdbeelden. Ja, je hebt allerlei dingen die je dan samen gaat voegen. Fouke kijkt ook mee, Art kijkt mee, iedereen kijkt mee. En dan ga je samen zitten en zeggen, nou, we kunnen nu conclusies trekken. Als we iets kunnen doen, Ja. is dat nummer 1 en dat is nummer 2. Ja, Maar maar dat is je- wel... oh nee, doe maar. Ja, nee, ja. Nee, zeg maar. Nou, het ligt wel voor de hand dat er iets gebeurt. Want dat heb je natuurlijk wel met een nieuwe trainer. Er moet even iets gebeuren. Hè? En je moet even, ik noem dat altijd een piketpaal slaan. Wij werken hier bij een omroep. Als er een nieuwe hoofdredacteur komt, dan weet je, er wordt ergens een piketpaal Ja. in de grond geboord. Guus Hiddink theorie. Oh, wacht even, ik ben hier en, Ja. en we gaan het nu even doen zoals ik het wil. En we hebben al wat hoofdredacteuren gehad hier. Hè? En ik heb er ondertussen een stuk of je 9, hebt 10 ze allemaal meegemaakt, dus ik heb ze allemaal. Oh. Niemand hield het uit en ik ben er Jij nog. bent er nog. Maar wat zou ik nou zeggen? Er moet Maar ja, wat veranderen. dan is het vrij logisch dat je ook in die groep daadwerkelijk iets van nieuw bloed inbrengt. Ja, zeker. Want dat is wel belangrijk. In de kleedkamer zat goed. En, Is de kleedkamer Jij, goed? want jij gaf net aan, je hebt echt in de eerste week de zweep erover. En jij zei eigenlijk zelf van ja... dat zijn jouw woorden. Ja. Ja, nou oké, ik verdraai het een klein beetje. Maar jij zei van, dat waren ze hier eigenlijk helemaal niet gewend. Want ik vond het eigenlijk nog wel een beetje meevallen. En wil je meevallen in de Nou zin ja, dat, qua intensiteit, qua trainingsintensiteit. En ze liepen allemaal met een snot Ja. voor de ogen en de tong op de nou, dat is schoenen. meer dat de jongens aangaven, ook bij jullie, dat ze het wel een hele zware week gevonden hadden. Ja. En jij vond het eigenlijk maar een hele normale week. Nou, het was echt een duidelijke eerste week van een voorbereiding waarin je opstart en het lichaam weer op gang brengt en niet gelijk aan het sprinten bent en echt in de vermoeidheid komt. Ik moet zeggen, ik heb Leon Bergson er gisteren nog naar gevraagd, maar die 7,5 viel wel een beetje mee hoor. Ja, het wisselt, voor mij wisselt het ook per speler. En Ja. weet je, nieuwe informatie kan ook al natuurlijk allemaal nieuwe dingen. Ja, weet je, zo, als je ooit naar een andere werkgever gaat, dan heb je ook zo ja, oké, nieuwe dingen, nieuwe gesprekken, nieuwe mensen, nieuwe informatie. Dat is ook altijd wel iets wat van je brein wat vraagt. En dat de groep vandaag nog gewoon met z'n allen op het veld stond. Geen blessures, geen gedoe. Zou dat wel gewoon fit Geeft ook genoeg wel zijn. aan dat het niet heel erg zwaar was. Nee hoor, maar dat is Ze wel, moeten zich gewoon niet wel- zo aanstellen. Dat is altijd goed. Niet aanstellen is altijd goed. De naam van Kaam viel net. Klopt het dat jij de reden bent dat Daniel van Kaam nu bij Cambuur speelt? Hoe bedoel je die? Hij zou nog Fortuna, waar je op dat moment trainer was. Ja. Toen werd je ontslagen. Toen heeft Van Kaam nagedacht, gezegd, nou ja, Fortuna, misschien moet ik daar niet naartoe. En toen is er iemand geweest die Fouke Boy opgebeld heeft en die gezegd heeft, hey, let op, die Van Kaam, die komt vrij. En dat ben jij geweest. Klopt dat? Ja, dit is een ontwapende glimlach, Ja. maar dat zegt ook heel veel. Ja, nee, dat klopt, ja. Nee, maar het kwam met Daniel en ik hebben veel gesproken in de tijd voordat hij naar Fortuna zou komen. Voor Daniel was vooral de trainer een heel belangrijk aspect in zijn keuze. Goede gesprekken gehad, bijna rond. Ik weg. Een paar dagen later hoorde ik dat Daniel niet naar Fortuna zou gaan. Dus dat was al echt afgerond. Gaat niet meer gebeuren. Toen heb ik Fouke gezet. Fouke, er komt een middenvelder vrij. En die zoekt naar een goede, fijne trainer. Nou, met Henk de Jong heb je zo'n trainer die volgens mij het gevoel zeker kan gaan opwekken bij Daniel. Dus als je snel bent, dan kan je nu misschien wel een speler pakken die misschien iets te hoog was. Want Fortuna kon meer bieden en dingen doen. Maar zeker met Henk als trainer, denk je wel zo'n goede kans kan maken. Dus het klopt. Ja. klopt, En zijn ja. er dan Mooi heel misschien verhaal. nog meer pareltjes van Fortuna Sittard waar jij nu je oogje op laat vallen? Ja, ik In de boerak. Ja. Nee, maar in de winterstop, ja, elke speler die je haalt met een vast contract, ja, die zou je moeten afkopen. En als het geld er niet heel erg aanwezig is en gaan kopen en salaris betalen, Dat is... is wel heel veel. Dus ik denk niet dat dat zomaar kan gebeuren. Maar goed, is er dan, want je bent nu een week bezig. Maar is er nu al een jongen die je misschien wat minder goed kende, maar die je echt heel positief is opgevallen? Dat je dacht van, goh, potverdik, dat wist ik niet. Ik ben bij Van Gaal geweest en zo'n Van Gaal netjes zegt, ik praat niet over mijn speler. Oh ja, ja, dat is Nee, het. maar Maar wat je wel, ik wat moet je zeggen, wel, ik wat kan je hem deels beantwoorden. Wat ik vooral heel erg merk, dat het per dag nog heel erg wisselt. En dat is, waar een beetje al over de norm, hè. Dan zie je spelers, dan denk je, hij zit er goed in. En dan denk je, oh. En ik merk bij iedereen, dat iedereen bezig is met die gewoontes kweken. En dat bij iedereen, ik denk bijna zonder uitzending, nog heel wisselend gaat. En dat is logisch in de eerste week. Ja, wat je wel doet, is al die jonge jongens erbij halen. Ja. Heb je deze week bewust gedaan? Nee, Ja. je bent zaterdag, je hebt ook heel uitgelegd aan onze verslaggever, maar dat die jonge jongens ook zondag weer terug zouden komen. En ze hebben ook allemaal gespeeld. Ja, ik heb zaterdag zelf gekeken bij onder 21, Ja. om ook een beeld te krijgen daarvan. En ze hebben meegetraind, ze hebben een beetje kunnen meespelen. Want Ja. ja, ook daar kan fris bloed uitkomen. Zoals
Van Gaal had ook Xavi Simons zei. Jongens die aantrappen tegen de hiërarchie. Ja, precies. Ja, dat is mooi. Moet dus wel goed genoeg zijn. Maar als ze dat kunnen, is dat ook een hele mooie, frisse winterse spelersgroep heen. Ja. Van de jonge jochies die toch een beetje tijd gaan hebben. Je hebt er 1 of 2 nodig die groep direct aan een hoger niveau tillen. Dan gebeurt er iets in zo'n groep. Hè? Ik ben het helemaal met je eens. Ja, ik kan niet anders zeggen. Ja. Maar uiteindelijk moet je als trainer sowieso gaan werken met wie je hebt. En zo is het ook weer. Ja. We zullen lang moeten wachten, want er kan van alles gebeuren in zo'n window. Het is natuurlijk heel raar. Normaal stop je met voetballen vlak voor de window kerstdagen. gewoon weer tot 31 januari? Oh, ja. Dat is eigenlijk een window voor je gevoel van 2 maanden. Want net als tot eind januari kan er van alles gebeuren. Ja. En er zijn misschien ook wel spelers. Ja, precies, dat wou ik zeggen. Er zijn misschien ook wel spelers, bijvoorbeeld Alex Bangura, die best wel interessant is voor andere ploegen. Heeft hij bijgetekend? Die gaat zelf opleveren. Ja, maar goed. Nee, maar daarom je kan tot laatst nog verrast worden door een club die een speler weg wil halen. Ja. Heeft Hoedemakers zijn frustratie een beetje achter hem gelaten, denk je? Ik heb hem meestal niks van frustratie gemerkt. Nee, dus ik denk dat het goed zit. Waarom wilde jij Robbie Alfle er zo graag bij hebben? Ja, een aantal redenen. 1, ik denk als je in een club komt waar heel lang dingen goed gegaan zijn en dus gewoontes zijn geworden. Want ja, 2 keer achter elkaar kampioen en een half jaar met een topprestatie eindigen op de 9e plek. Dan worden dingen normaal. Logisch, want het gaat zo goed. Waarom zou je veranderen? Succes went. Ja, alleen nu moet je gaan veranderen. Want die noodzaak, je hebt hem al duidelijk geschetst met je rekensom, is heel groot. En om te gaan veranderen binnen een club waar mensen alles gewend zijn in je eentje, ja, dat is echt wel lastig. Met z'n tweeën is dat wel iets minder lastig, want dan kan je met z'n tweeën een verandering in gang zetten en met z'n tweeën dingen opduwen. Dat is 1 van de redenen. 2, in je staf iemand hebben die jij door en door kent, die jou door en door kent, wie je aan 1 woord genoeg hebt, is voor een hoofdtrainer zo belangrijk. Want dan kan je af en toe ook, als ik met Fouke in overleg zit en Robbie zit daar in de trainingskamer, weet Robbie precies hoe ik denk. Want jullie hebben samengewerkt bij Helmond Sport. Utrecht, ja, Fortuna. Ja. En daar komt bij, en dat vind ik wel, zeg maar als laatste, maar dat is wel een soort voorwaarde. Het is een hele goede trainer. Kijk, al die andere dingen zijn niks waard als je niks als trainer kan. Maar hoe is dan de rolverdeling? Hij is de veldtrainer en jij bent de manager? Nee, ik ben niet de ouderwetse Engelse manager. Ik denk dat Robbie zijn rol zijn misschien nog het beste. Ja, het is moeilijk om een woord te bedenken, maar een mentorrol naar iedereen toe. Naar stafleden toe, naar spelers toe, naar mij toe. Iemand die ook wat ouder is dan de rest van de staf. Met Martijn Barto, Pascal Bosgaard en ikzelf. Een relatief jonge staf. Ja. Met ook weinig ervaring als hoofdtrainer. Ik heb het 3 jaar. De andere 2 heren niet in het betaalde voetbal. Dus ook dat is iets bijzonders. Hè? Hoofdtrainer zijn in het betaalde voetbal brengt een bepaalde druk met zich mee. Een bepaald spanningsveld, krachtenvelden. En hij kent die ook. Hij weet hoe dat is. En hij heeft als speler op gigantisch hoog niveau gespeeld. Bij Ajax. Gewoon Eurocup finale. Gescoord in de basis bij Ajax. Dus ja, Cambuur. En bij Cambuur in de basis. Ja. Hoog niveau hebt, hè? Hoog in het land. Hoog in het land, ja. Nee, dus ook daarmee voegt hij heel veel toe op basis van details. Als hij met een middenvelder gaat zitten en praat op detailniveau. En wat helemaal leuk is, dat is wel leuk, maar we hebben nu een verdediger, Pascal Bosgaard, een middenvelder met Robbie Alfle en een aanvaller met Martijn. Dus ook echt in elke linie een specialist. En wat voor voetballer was jij vroeger dan? Ik was een hardwerkende middenvelder. In de 5e klas? We hebben 5e, 4e en nog heel even 3e klas gespeeld. Oh, tot en wel 3e klas. Heel even, ja. Maar hard werken, poetsen, beetje kille mentaliteit? Nou, killen wil ik niet eens zeggen, maar vooral ik kon makkelijk lopen en ik kon aardig trappen. Maar dat waren wel de 2 hoogtepunten ook. Ja, maar dat is een vroege dood gestorven, jouw Nee, dat niet eens. Ik was toen 2,23. Ik vond het steeds heel leuk. En toen ging ik bij Utrecht werken in de jeugd. Ja, had ik om 10 uur 's ochtends met Utrecht onder 12. Speelden we uit tegen Hollandia en Horen. Of we moesten helemaal naar Kerkrade toe. Of ergens bij Groningen. Dus die dagen gingen toen echt om het trainersvak. En toen heb ik de keuze zelf moeten maken. Als ik verder wil als trainer, moet ik stoppen met voetballen. Toen ik even gezaalvoetbald. Dat was een donderdagavond om 10 uur ergens in een dorp ergens. Was leuk, maar ook moeilijk te combineren. Ja. Uiteindelijk maar helemaal gestopt. Ja. Zaalvoetbal is ook een heel ander spelletje, toch? Wel heel leuk. Ja, ik heb ook wel zaalvoetbal. Dan denk je van, er staat toch niemand meer. En dan staat er toch nog iemand bij de tweede paal. Ja, dat is misschien bij jouw probleem. Dat denk ik wel. Dat heb jij nog nooit gehoord, dit, maar... Nee, deze is mijn probleem. Ja, zaalvoetbal gespeeld, maar deze ken ik nog niet. Nee, echt niet. We gaan terug... Nee, dat was bij Grauw. We gaan terug even naar Robbie Alfle. Want gaat hij tijdens wedstrijden op de tribune zitten? Nee, ik moet met de staf nog een rolverdeling maken, maar dat is niet het plan. Niet het plan? Nee. Oh, want Art de Graaf die zei dat het plan was. Nou, die zat ook aan deze tafel. Iemand op de tribune. Ja. Maar kijk, ook met de staf is dat hetzelfde. Kijk, ik kan nu wel... We hebben met de vergadering met de staf gehad, moet ik goed zeggen, 2 weken geleden. Ik kan nu wel vanuit mijzelf een taakverdeling gaan maken voor alle stafleden. Terwijl ik jullie helemaal niet ken. Zeg, jij moet dit doen, jij moet dat gaan doen. En dan kom ik na 2 weken achter dat jij beter zijn rol kan doen. Dus ook hem ga ik 2 weken gebruiken. Okay. En dan gaan we op trainingskamp, hebben we ook meer tijd zitten. Wat zou jij van rol willen hebben? Waar ben jij goed in? Hoe breng ik jou in jouw kracht? Wat kan jij doen om ons in de Eredivisie te houden?
En dan moet je dat gaan samenvoegen. En sommige dingen zullen misschien dubbel zijn. Sommige zullen misschien missen. Uiteindelijk moet ik knopen gaan doorhakken. Maar het begint denk ik ook weer mensen in hun kracht brengen. Ja, maar de kans is vrij groot dat Robbie Alphen straks gewoon naast jou in de dugout gaat zitten. Want dat weten jullie ook bij Fortuna. Maar dan kom weer terug bij dat 1 woord genoeg. Nou, als er een moment is dat je snel moet kunnen schakelen, is wel tijdens een wedstrijd. Dan heb je geen tijd voor een overleg van 3,5 minuut. Dan moet je gewoon op de bank aan 2 woorden genoeg hebben en elkaar snel begrijpen. En dan, ik sta vaak tijdens wedstrijden. Ik vind zitten en wedstrijden kijken niet zo lekker. Dus vaak ga ik staan omdat je dan meer betrokken bent. Dus vanaf de bank kunnen ze dan met elkaar overleggen. Met elkaar nadenken over wat zullen we doen. Zoals we hebben dit bedacht. En dan kan je zeggen, ja, is goed. Of Dan hoeft er niet eens iemand op de tribune, want dan kunnen ze gewoon, dan kan één op jouw plek gaan zitten, want jij staat toch. Dat kan ook, ja. Ja, en kijk, met tribune, ik heb vorig jaar met Jeroen Schepens, een hele goede trainer, die kwam van VVV af, naar Fortuna toe. Die heeft echt gehaald, zodat hij tijdens wedstrijden kon hij hoog zitten. Ja. Hij maakte beelden klaar. Dat we in de rust in de kleedkamer komen, stonden de 2 belangrijkste momentjes van de eerste helft al klaar. Bijvoorbeeld goed druk zetten of slechte aanval. Ja, dat werkt ook fantastisch. En zulke dingen moeten we gaan kijken wat er mogelijk is. Ook in je ruimtes, in je mensen. Maar genoeg ideeën. Ja, ja. Ik vind het wel mooi om jouw bevlogenheid aan te horen, moet ik eerlijk zeggen. Het spat er werkelijk af. Ja, en mooi. Ik zeg dat ook hierom, omdat ik er ook bij was toen jij bij Fortuna Sittard klap kreeg van Cambuur. En toen zag ik een desolaat mens in de catacombe rondlopen. Ja. Je had toch geen antwoord op de vragen van ESPN. Die zeiden, dan komen er van, ja, hoe kan dit en hoe zit dit? En hij zei, ja, ik weet het eigenlijk niet. Nee, ik weet het eigenlijk niet. Ik zag een mens die totaal verloren in een wereld rondliep die niet te zijne was. Of dat heb ik natuurlijk allemaal zelf ingevuld, dat weet ik wel. Maar dat, herken je dat? Ja, nee, maar uiteindelijk was, denk ik, bij Fortuna hebben we 2 keer erin gebleven. Op 1 keer door die reeks waar we het over hadden, van 13 uit 5, waren we heel vroeg veilig. Na het jaar de afgelopen seizoen op de allerlaatste seconde veilig. Ja. 2 topprestaties geleverd, maar uiteindelijk werd het wel steeds moeilijker werken. En als hoofdtrainer heb je natuurlijk een hele aparte plek in de club, want je bent niet de hoogste in de club. Je hebt gewoon een directie boven je zitten. Ja. Maar naar buiten toe ben je wel een soort van de baas. Altijd de spreekbuis. Met altijd gezicht, je moet altijd alle klappen opvangen, je moet altijd alles uitleggen, verantwoorden, alle keuzes maken. Ja. Nou, zeker als een directie voor een groot deel, de clubleiding moet ik zeggen, niet in Nederland is, maar in een ander land zit. Heel lastig, hè? Het is directeur, parttime werkt en ook van niet op de club is. Ja, dan word je als trainer wel heel erg dat centrale punt in alle stormen die op je afkomen. En dan zie je het programma van het begin van het seizoen. Dan weet je al, Ajax thuis, Twente uit. En dan Cambuur. Nou, Ajax hebben we best goed gespeeld. Net verloren. Twente waren we niet goed. Ja, dan weet je al, in de week voor Cambuur voel je aan alle kanten zoveel gebeuren om je heen. Die moest gewonnen worden. Ja, en ook wel, er werd gewoon heel veel gesproken over wat er dan verwacht werd. En welke opstellingen, allerlei dingen. Waardoor je dan toch gelukkig bij jezelf blijft. Maar ook wel voelt, als dat niet lukt, dat is zo klaar. Dus en soms als trainer weet je gewoon, ik ga nu naar de media toe. Maar eigenlijk weet ik gewoon dat het klaar is. Ja. En dat is ook. En eigenlijk zou ik dat willen zeggen van jongens. Maar dus zei ik ook gewoon eerlijk toen ze vroegen hoe komt het? Ja, weet ik niet. Ik kan wel omheen gaan draaien. Nee, dat is wat je zei, want ik stond bij het interview. Je zei gewoon, ik weet het niet. En dat was ook oprecht zo. Ja. Want maar eerst dus degradatievoetbal met Fortuna, nu degradatievoetbal met Cambuur. Speel je eigenlijk niet liever gewoon om het kampioenschap? Nou, dat is wel een hele grote stap naartoe. Nou, kijk, toen ik als jeugdtrainer begon, had ik nooit verwacht dat hoofdtrainerschap überhaupt relatief snel zou kunnen. Als dat zou gebeuren, zou ik denken, dan begin je onder in de eerste divisie. En dan ga je daar een stapje in maken. Misschien dan een keertje per ongeluk promoveren via een na-competitie. En dan kon je misschien in de eredivisie. Toen kwam de kans bij Fortuna en werd het heel snel eredivisie. Dus ja, aan de ene kant heb ik heel veel stappen daarin kunnen overslaan. Maar ja, aan de andere kant ook logisch. Dan begin je niet gelijk bij Ajax. Nee, maar degradatiestress, het is zo ongezond. Ja, maar dat lukt ook wel heel leuk. En dat is, om Robbie dan aan te halen. Robbie zei mij toen na de wedstrijd bij NEC, de handhavingswedstrijd die we wonnen. Heb ik kampioen geworden met Ajax. Ik heb de Europa gewonnen met Ajax. Maar dit gevoel is mooier dan het allebei. Het gevoel van handhaving, vooral op zo'n manier. Ja, weet je wint niet iets, maar je redt echt iets. Je redt de club, je redt banen, je redt het gevoel van zoveel supporters. Ja, dat gevoel. Ik heb nog weer kippenvel. Dat is zo, als ik die beelden ook terugzie of luister, dat moment van affluiten. Dat zijn een paar seconden geweest dat je gewoon van de wereld bent. Ja. Dat je gewoon beseft dat het gelukt is. Ja, dat is uniek. Ja, want nog even over Robbie Alphen. Jij hebt dan met Robbie Alphen gesproken. Ja. Over wat? over George Ulte. Oh, kijk aan. Inderdaad, omdat Rob Alphen 3,5 jaar hebben jullie samengewerkt. Wat wel grappig was, hij zei ook dat hij hemzelf een minder goede hoofdtrainer vindt dan dat hij vindt dat jij bent.
omdat jij heel compleet bent in zijn ogen. En hij vertelde ook, want ik denk dat je daar naartoe wil, op welke vlakken dat is. Oh, een instaatje. Ja, een instaatje. Je moet natuurlijk op tactisch vlak moet je als trainer het een en ander hebben. Dan vind ik dat hij al vrij veel heeft. Ik vind naast het tactische vlak moet je vooral mens blijven en moet je met je spelers en je staf op een leuke, gezonde en soms ook wat pittige manier om kunnen gaan, zeg maar. Dus je moet menselijk ook goed in elkaar zitten. Dat zit hij ook. En ja, als ik dan bijvoorbeeld organisatorisch, de planning, al dat soort dingen. Ja, daar is hij ook gewoon ver in, moet ik zeggen. En dat, ik denk dat de mensen hier na 1 training dat al kunnen beamen. Maar ja, dat zit allemaal goed in elkaar bij Jos. Ja, lovende woorden. Je herkent je er zelf niet in? Flauw grapje. Gelukkig wel. Ja, Robbie was toen ik bij Van Gaal was geweest. En na even met Robbie belde hoe het was. Zei Robbie ook. Er is veel overeenkomst, hè? Hij heeft met Van Gaal gewerkt bij Ajax. Hij zei, ik wou het nooit zeggen voor je hem zelf gesproken had. Maar er zijn wel veel overeenkomsten toen jullie werken, hè? Ja, hè? Nou, dat vind ik een mooi compliment. Want met hem vergeleken worden is natuurlijk een hele positieve. En ook, zoals hij straalt inderdaad wel wat senioriteit uit. Hè? Dat zit wel, ja, en Robbie heeft iets van de straat. Echt een straatvechter, ook voetballer geweest. Ja, poel. Hij is van voor mijn tijd, maar ik word altijd een hele goede voetballer en heel gemeen. Onvoorstelbaar. Ja, was hij gemeen, ja? Wereldberoemd middenveld van FC Utrecht in die tijd. Ja. Dat was schrikkelijk. Ja, om daar tegen te voetballen. hoor ik vaker. Ja, dus ja, en daarmee brengt hij ook een soort onafhankelijkheid met zich mee. Mensen denken ook vaak dat wij er met z'n twee alleen maar hetzelfde vinden. Maar bij Cambuur zijn een paar mensen na 1 dag al... Robin, jij zijn heel anders. Jullie zijn eigenlijk een hele rare combinaties. Ja, maar dat is juist waarom het voor mij ook werkt. Het is niet een kopie van mezelf, van iemand die alleen maar ja knikt. Nee. Of die net zoals ik is. Hij is extreem anders in bijna alles. Maar we denken wel hetzelfde over mensen en over voetbal. En dat brengt het goed samen. Maar hij kijkt er maar vanuit die kant, ik kijk vanuit die kant. Uiteindelijk zien we dezelfde dingen, maar op een hele andere manier. En dat is voor mij heel waardevol. Ja, en allebei dezelfde doelstelling. Want er staat 1 ding bovenaan het prioriteitenlijstje. Cambuur moet erin blijven. Ja, maar zodra je die handtekening zet, weet je dat je leven maar om 1 ding gaat draaien. Ja. En het de rest van je leven wordt allemaal bijzaak. Daarom ben ik ook gaan wonen hier in Leeuwarden. Anders had ik lekker in Utrecht gebleven, lekker gezellig doen. Nu is het maar 1 ding dat telt. Linksom, rechtsom, rechtdoor, achteruit. Handhaving. Handhaving. Ja, jullie gaan op trainingskamp nog 1 keer. Niet naar Valencia, begreep ik, maar naar... San Pedro de Pinatar. Ja, San Pedro de Pinatar. En slecht nieuws, Andor gaat ook. Wat ga jij dan doen allemaal, Andor? Eerst de norm hoger maken. Jij gaat zo voor killermentaliteit. Ja, we hebben nu net het afgelopen uur gehoord hoe belangrijk dat trainingskamp wordt en wat voor beslissingen er allemaal worden genomen. Zit jij ook bij dat gesprek op het terras met een sangriaatje? Daar moeten we het zo nog even over hebben. Met zo'n krant misschien, dat je gewoon naar zo'n krant kan kijken. Met die oogjes. Misschien dat er wat mogelijk is. We gaan eerst een aantal dagen naar het trainingskamp van Heerenveen. Dat zit wel bij Valencia, dus vandaar je verwarring wellicht. Die gaan met z'n allen natuurlijk kijken naar de wedstrijd. In de halve finale tegen Brazilië, dinsdagavond. Waarschijnlijk. Ja. Met Noppert op doel. Met Noppert op doel. Heerenveen speelt de oefenwedstrijd daar ook nog. Daar gaan we ook bij zijn. En dan vertrekken we op woensdagavond naar Cambuur. Gaan we donderdag reportage maken. Vrijdag gaan jullie oefenen tegen Lille. We hopen die wedstrijd live te mogen uitzenden op onze kanalen. En natuurlijk gaan we dan horen van Jos wat er allemaal bepraat is in dat bewuste gesprek. Ja, dat lijstje hè, met plus, min. Ja. En voor mij is Josje gewoon door naar de directie. Dus dat weet je nu alvast. Dan kan je die afspraak maken met de directie. Gelukkig zijn die er ook. Oh, wacht even. Goed. En volgende kosten misschien besparen. Maar ja, het gaat helemaal niet door. Gaat er een streep doorheen. Volgende week, er zit hier Dwight Lodewegers, trouwens. Oud-trainer van zowel Cambuur als Heerenveen. En tegenwoordig commissaris bij SC Heerenveen. Maar wel gewoon verloren van Hakemassa Boys afgelopen zaterdag. Ja, dat dan weer wel. Hij heeft wel de taak meegekregen om op zoek te gaan naar een opvolger van Kees Rozemond. Nou ja, goed, dat is volgende week. Mag ik jou dank zeggen voor jouw deelname aan de Sportcast. De Mok Limited Edition. Het is toch een beetje pakjesavond vanavond. Die is voor jou. Dankjewel. Geert, dit week alweer plaatje draaien? Ja, lekker man. Heerlijk hè? Ja, heerlijk. Oké, nou dan kunnen we maar hier niks lezen. Ik wist dat ik ook naar door was, Sil. Nou? Ja, dit verbaast even. Ik ben communicatie-verslaghouder op de landbouwbeurs. Op de landbouwbeurs? Alle markten thuis. Van alles, maar het is een 1000 dingen doekje. Geert van Tuin, daar zit hij gewoon. Jongens, graag ons naar je weekend. Dag.